Het doorgaans zo stille Belgische plaatsje Teuven, vlak over de grens bij Slennig, wordt één keer per jaar met het parochiefeest voor de helft omgebouwd door de echt racecircuit. Terwijl de dorpelingen luisteren naar de tonen van het blaasorkest, bepalen aan de andere kant van het dorp de 4, de 6 en de 8 cilinders der muziek. Maar eerst door de goed bedoelde adviezen van de wedstrijdleider. Het is belangrijk om voorzichtig te zijn vandaag. Het is een ouderwetse autosport, dus dan moet je ook ouderwets rijden met je auto. Als je te hard de bocht in rijdt, dan onderstuurt hij en dan hang je in de boom of in de greppel. En dat is dus zonde, misschien zonde van de auto, maar ook zonde van de tijd, want dan moeten anderen wachten. Het is het weekend van de in kringen van insiders befaamde heuvelklim. Zo'n 50 deelnummers starten alweer voor het 7e jaar vanaf de rand van Teuven richting Heieret om zo snel mogelijk het traject van 1800 meter af te leggen. En met behulp van elektronische tijdwaarneming werden de tijden vastgelegd. En zo'n 4 kilometer van Teuven af in vogelvlucht aan ving voor een echt circuit van een historische heuvelklim. De KNAK, de Koninklijke Nederlandse Automobielclub, organiseerde hier van 1953 tot 1972 ieder jaar een autosportwedstrijd die mettelde voor het Nederlands racekampioenschap. Ja, en met hier bedoel ik hier aan de voet van de Wielerbusch neven het terras van restaurant Buitenlust. Hier wordt de start van de KNAK heuvelklim. Immers deed er alles van weet, omdat er destijds het deelgenomen is er Frans Lubin uit Maastricht. Ik had in 1954 had ik een MG TD, zo'n sportwegelke, wie dat toen hadden. En toen las ik in de Gazette, dat is in Vals is een heuvelklim. En daar ben ik gaan kijken. En daar reed je dezelfde autootje met, dat is wat ik had. En dus ik zei, god, kan ik geen meedoen? Nee meneer, dat gaat niet, zegt een Hollander. Dat is alleen voor leden. Ik zei, en hoe kan ik dan meedoen? Ja, dan moet je ook een licentie hebben. Ja, die had ik dus niet. Ik had een rijbewijs, hè, maar daar hield het dan nog met op. Hè. Ik zei, nu kom ik aan een licentie, dan gaat u daar bij die meneer en dan betaalt u 2,50 en dan krijgt u een licentie. Dus dat was, ik denk, 2,50, dat is gunstig. Hè. Daar hoorden ze niets voor te kennen. Dat was niet te geloven, daar hoorden ze vreugde, hoorden ze niks voor te kennen. Hè. Men ging ervan uit dat als ze met zo'n autorace, dat ze voldoende capabel was om daarmee te rijden. Het fenomeen heuvelklim is destijds overgewijd vanuit Engeland, hoe vanaf 1905 aan hillclimbing werd gedaan. De Shelsley Walsh Hillclimb en de Prescott Hillclimb, dat zijn de bekendste. En in grote lijnen zijn ze anno 2011 nog ongewijzigd, inclusief de auto's hoe met gevaren wordt. Maar ook de Mont Ventoux in Frankrijk en de Klausenpass in Zwitserland hebben een rijke heuvelklimtraditie. Deelnemers moet je toch tellen dat ik schat de eerste jaar, dus toen ik meedeed, dat er toch een 85 deelnemers waren. Ja, in die diverse categorieën en diverse groepen. En er waren een paar buitenlanders, een paar Belgen waren er, want het was toen al een internationaal evenement. Dus had ze de tourwagens tot 1000 cc en tourwagens tot 1600 cc. En dan had ze de grotere tourwagens en dan had ze de Formule auto's. Maar dan had ze ook nog de categorie sportwagens, hè? Dus Aston Martins en Porsches en zo gaat allemaal. En bij de start stinkt de zogenaamde Vredesteinbus. Vredestein had daar had vlak na de oorlog een hele mooie bus, een DAF. Hij had DAF gebouwd en in de Vredesteinbus daar zat de jury en daar zat de tijdwaarneming. Hier achter me heeft de Vredesteinbus gestaan en hoe ik nu staan wordt de start van de KNAK heuvelklim. Ja, ik vroeg me af wie het zou zien om anno 2011 dat KNAK-parcours van de heuvelklim nog een keer af te leggen en dan met een historische rallywagen.
We hebben een rallyteam bereid gevonden om dat voor ons te doen. En dat is het rallyteam van Bergstein Motorsport uit Bergen ter Bliet. Je kunt dat doen met deze historische rallywagen en een B-Cadet uit 1968. Michel, je hebt het parcours gevaren. Kun je zich voorstellen wie dat destijds moet geweest zijn? Nou, dat liet me eigenlijk gewoon een geweldige ervaring. Jammer dat ze het niet meer kunnen en mogen organiseren. Doe best erg goed met de van de deelnemers van destijds, hè? Ja, pap van mij had vroeger regelmatig, volgens mij praktisch elk jaar deelgenomen, ja. En heeft hij dat nog wel een zuiver? Af en toe komen nog wel eens de verhalen van vroeger boven uiteraard, ja. En wat zei hij daarvan? Daar vond ik het ook een ontzettend leuk evenement worden met eigenlijk met alle soorten auto's koos deelnemen. Zelfs met een formuleauto had er nog wel eens een keer de heuvelklim gereden. Dit is een historische rallywagen, een B-Cadet. Hoe doet je met deze soort wagens? Hier hebben we deelgenomen met historische kampioenschappen. Dus alleen maar van auto's tot 1981. Er is zelfs een Europees kampioenschap met, waar we ook sommige wedstrijden rijden, zoals de Rally van Yper, wat historisch ook een hoog aanzien heeft. En je hebt leuke evenementen van de Legend Boekel de Spa, waar ze toppiloten uit het wereldkampioenschap en dergelijke zelfs naartoe halen elk jaar, voor ook te komen deelnemen. Dus het is niet zomaar hoe we hier neven steunt en dik in zit? Nou, we doen het nog altijd voor de plezier, we doen het altijd voor de lol. Truc naar Teuven. Meneer Sinke, wat was ooit 7 jaar geleden de aanleiding om dat hier te gaan doen? Nou, we zijn alle twee auto-idioten. We zijn alle twee hilly-rijders en we vinden dat je met auto's hard moet rijden. En het leukste zou zijn om een heuvelklim te doen, dachten wij. En toen hebben we hier in Teuven de parochie bereid gevonden om tijdens het parochiefeest hier ons de weg te lenen. En sinds die tijd hebben we voor de 7e keer hier een heuvelklim op een officiële afgesloten weg. Met tijdmeting en alles erop en eraan. Dus we vinden het fantastisch om te doen. Waarom is dat alleen in België te doen en niet in Nederland? Nou, ik denk dat de milieutoestanden in Nederland zo streng zijn dat ze dat niet meer willen. Geluidsoverlast. Mensen beginnen meteen te protesteren als ze wat meer lawaai horen dan normaal. Ja, er wordt flink kabaal gemaakt door verschillende auto's. Nou, in Nederland willen ze dat gewoon niet. Dat is heel erg moeilijk. En hier zijn ze toch iets soepeler gelukkig in België. Teuven, dat is een zwart evenement. Dat maakte niet... ik ben nog sportcommissaris, hè? En ik ben er 1 keer wezen kijken en toen hadden ze al gehuurd dat ik toch geweest was. En ik zei ja, ik ga niet meer. Is ook, daar komt, terwijl hij aan het racen is, komt er een boer met een tractor, met de heuwagentractor aan van de andere kant. Terwijl er afgesproken was met de boer dat er om zou rijden. Maar dan wordt het te weten. Teuvenkinst, dat is super snel, super fijn en geweldig. Maar ik wil niet meemaken dat er een ongeluk gebeurt. Want dan, En dit zijn de auto's die uiteindelijk Le Mans hebben gewonnen. En we hebben er dit jaar de Tulpenrally mee gewonnen. Daar is wel eens een ongeluk gebeurd. En ze hebben wel eens naar het ziekenhuis gebracht. Maar dat stelde in wezen niks voor. Nou, die heuvelklim in Nederland is spectaculairder als deze heuvelklim.
Begin 1900 ontstond in Engeland een nieuwe tak van autosport. Hillclimbing, oftewel heuvelklim. Zo hebben we in de 50er en 60er jaren in Nederland ook gehad. En wel in de Wielerbus, waar de Koninklijke Nederlandse Automobielclub ieder jaar de befaamde Knak Heuvelklim organiseerde. In een wedstrijd mettellen voor het Nederlands racekampioenschap. Tegenwoordig kunnen we zo het niet meer voorstellen. Maar in Teuven, vlak over de grens, daar kent dat nog wel. Dat is een Duits merk, fabrieksuitingen eigenlijk. En ja, dus een beetje de basis van een idee achter van de Donkerval, ik zo zeggen. Ja, de rij-eigenschappen zijn heel erg leuk. Ja, wat is zo speciaal met deze auto te rijden? Ja, dat is helemaal één met de auto. Trek ze hem zeg maar aan, zeg ik altijd. Ga ze met de auto rijden, maar trek ze de auto aan, wie een rugzak. Dus elk steentje op de weg vult ze en dus daardoor best ook heel snel en vult ze de auto goed aan. Het circuit van de Teuvense Heuvelklim is zo'n 1800 meter lang en met behulp van elektronica werden de tijden gemeten. Koel Timmermans in zijn HKT zat al dikker de snelste tijd neer. Daar is wel eens een ongeluk gebeurd. En ze hebben wel eens een naar het ziekenhuis gebracht, maar dat stelde in wezen niks voor. Want de snelheid was niet zo goed. Nee, dat was het punt. De race stond de berg omhoog en die superwagens die reden dan van de start tot aan de eerste bocht, haalden die 100 kilometer. Maar dan waren het remmen, hè. Want met 40, 50 kilometer de bocht door. En dan gingen ze weer gas, een stukje, en dan weer de volgende, rechtse bocht, en dan weer de linkse bocht. Dus daar was eigenlijk geen gevaar aan. En er waren onderaan, het onderste stuk, waren allemaal hekken. Laten we zeggen, 10 auto's stonden al achter hekken. Dan kostte het dus niet tussen de auto's mee doorlopen. Hè. Als het vanaf ging, zat ze in de bomen. Het publiek stond zo achter de bomen, aan de boetekant van de bochten, of aan de binnenkant, achteraan. Hè. Het is een Bentley 4,5 liter in Le Mans uitvoering. Het is een 4-cilinder. De meeste mensen denken dat het een 6-cilinder is, maar het zijn 4 cilinders. Dus hele grote cilinders. En dit zijn de auto's die later, deze types werden dus zeg maar de blowers opgebouwd. En de 6-cilinders, de Speed 6, waren de auto's die uiteindelijk Le Mans hebben gewonnen. Dus je ziet ze meestal zo. Alleen de meeste zijn uiteraard dicht geboren, want ze kochten een chassis, motor en onderstel. En dat ging dan naar een carrosseriebouwer. En de meeste auto's zijn dicht geweest en naderhand gewijzigd. Deze auto is origineel als open auto ook ontstaan. En dat is een Van der Plas body. We zijn hier op de Heuvelklim in Teuven. Hoe verhoudt zich zo'n auto op zo'n hobbelig wegdek met zoveel bochten achter elkaar? De hobbels zijn voor mij denk ik een minder probleem dan voor de moderne auto's. Want deze auto heeft al 21 inch wielen. En vandaag de dag zijn 21 inch wielen al uniek op moderne auto's. Maar dus slechte wegen, daar waren ze voor gebouwd. En we hebben er dit jaar de Tulpenrally mee gewonnen. Dus de vintage klasse in de Tulpenrally. En dat betekent dus 2400, 2300 kilometer hard rijden in snelle of slechte omstandigheden. Maar die auto heeft het perfect gedaan. De laatste keer, meneer Sinke, dat de Nederland een heuvelklim is georganiseerd, dat was in het Feyenoordbos, de zogenaamde Knak Heuvelklim en derivaten daarvan, van de Lotusclub, de Morgenclub, Histomobilia, kunnen mensen zich nog herinneren. Zou dat niet uniek zijn om daar weer de heuvelklim te doen? We zouden dat best willen doen, maar dan moeten we een beetje mensen hebben die goed kunnen lobbyen. Zodat we in de gemeentes waar het plaats moet vinden, dat we het daar ook kunnen regelen. En een paar plaatselijke mensen die ons daarbij willen helpen. Als we die kunnen vinden, willen we best een keer in Nederland organiseren. Liever in Nederland dan in België? Nou, die heuvelklim in Nederland is spectaculairder als deze heuvelklim.
Maar we voelen ons hier prima, zo is het niet. Maar we zouden het wel een keer in Nederland willen doen. Als we nu de heuvelklim zouden rijden, dan de auto's zijn dermate veel sneller geworden. Dan kunst je niet meer zonder veiligheidseisen en zonder al die poppenkast. We hadden geen ziekenauto klaarstaan voor als het gebeurde. Die moest uit Vals of uit weet ik waar eens vandaan komen. Hè? Pas later, in de laatste 2 jaar, meen ik dat we een ziekenauto klaar hebben staan gehad. Dat er ook een dokter was, maar dat was een liefhebber, hè. Die kwam niet omdat hij wat daar, als er dan toch daar was, kon ze er ook met kijken en vooraan staan en zo gaat, hè. Jan Timmermans, hier komt hij wel met een zeer speciale auto aan de start, hè? Ja, klopt. Een Gardner Douglas. Gardner Douglas, maar ik zou zeggen, dat is een Lola uit de 60er jaren. Klopt, dat is ook een Lola T70 uit de 60 jaren. En ze werden nog altijd een beperkte limited edition gemaakt in Engeland. En dit is nummer 24 en dat is de eigenste in Nederland. Ja, het 624 echte pk's op de rolbank. En 840 Newton koppel. En dan mocht ze met op de weg varen? Mocht ik met op de weg varen, ja. En dat ga je ook? Ja, heel voorzichtig. Heel voorzichtig, ja. Want, wij zijn even voorzichtig, wat gebeurt er dan? Als ik met gewoon straatbanden rijd en ik rijd over de 200 erop en ik kom even in het gas, dan draait het zich om. Dan gaat het even goed spinnen. Wat is er dan zo leuk aan om met zo'n auto te rijden? Het is de kick, hè. Echt, het blijft gewoon een kick. En de angst. En de angst die houdt het spannend. De angst heel spannend. Ga je een auto kopen om angst te krijgen? Ja, een auto en dat blijft jeuken. Een uitdaging voor op de weg? Een uitdaging, ja. De totale omstandigheden, rij- en leefomstandigheden zijn totaal veranderd. Zoiets kan daar ter plaatse, zoals dat toen gedaan werd, niet meer plaatsvinden. De samenleving is volledig om. Gaat niet meer. Dat soort evenementen zou nooit meer kunnen plaatsvinden. Ja, dames en heren, en 50 jaar later kunnen we ons nauwelijks meer voorstellen dat op deze smale en best wel hoebelige weg autosport wordt bedreven van het hoogste niveau, met tellend voor het Nederlands kampioenschap. De heuvelklim is niet meer. Het bestaat niet meer. En de bus, die is teruggegeven aan de planten, aan de dieren en aan de recreanten. Dit wordt Koetsje door het Krijtland. Bedankt voor het kijken en Geer tot de volgende keer. Naar boven, naar boven. Hey, is het met?